Mijn naam is Jos Bos. Ik ben initiatiefnemer en coördinator van het NMCB. NMCB staat voor Nederlandse MSCVS Cohort en Biobank. Ik werk aan de Universiteit van Amsterdam en mijn rol is om de samenwerking tussen wetenschappers binnen het NMCB te coördineren. Zorgen dat deze wetenschappers die uit verschillende richtingen komen goed met elkaar samenwerken. En dat hun onderzoek, dat hun resultaten relevant zijn voor patiënten. Daarnaast organiseer ik ook het opzetten van een biobank. Een grote bron met gegevens die gebruikt worden voor onderzoek naar MSCVS. In de afkorting NMCB staat C voor cohort en B voor biobank. Cohort is een ander woord voor een groep mensen. Als je een groep mensen met longziekte bij elkaar hebt, dan noem je dat het longziektecohort. Heb je een groep mensen met MSCVS bij elkaar, dan noem je dat een MSCVS-cohort. Dat zijn mensen die mee willen doen aan ons onderzoek en die verzamelen zich in een cohort. We zijn niet alleen een MSCVS-cohort trouwens, we zijn ook een post-COVID-cohort, een Lyme-cohort, een Q-koorts-cohort. Maar het grootste deel van onze patiënten die meedoen op het onderzoek hebben MSCVS. B staat voor biobank. Een bank is een plaats waar je materialen veilig en langdurig opslaat. En een biobank, daarin sla je biomaterialen veilig en langdurig op. En biomaterialen zijn dingen zoals speeksel, ontlasting, urine, bloed. Allemaal materialen, lichaamsmaterialen die gebruikt kunnen worden voor onderzoek. Daarnaast slaan we ook heel veel gegevens op van patiënten over hun medische achtergrond, allerlei resultaten van tests. En door dat veilig bij elkaar te brengen, kunnen die gegevens worden gebruikt voor onderzoek. En dat is natuurlijk de vraag, hoe gaat het patiënten helpen? Nou, dat is op heel veel verschillende manieren. Daar zou je eigenlijk een aparte video over kunnen opnemen. Het maakt onderzoek veel goedkoper. Het maakt onderzoek veel sneller. En het maakt onderzoek veel efficiënter. Niet alleen efficiënter voor de onderzoekers zelf, maar ook voor patiënten. Die kunnen nu 1 keer bijvoorbeeld bloed doneren. En daar kunnen dan 6 verschillende onderzoeken tegelijkertijd gebruik van maken. Dus je hoeft maar 1 keer naar het ziekenhuis te komen, of je 1 keer hoeft een verpleegkundige bij je thuis te komen. En dan is het afgerond. En je hoeft niet iedere keer voor elk onderzoek apart naar het ziekenhuis te komen. En als wetenschapper hoop ik van dit consortium dat we MSCVS beter zullen begrijpen. Dat we daarmee beter kunnen diagnosticeren. En dat we daarmee betere behandelingen kunnen ontwikkelen. In algemene zin hoop ik dat al het werk dat we doen samen met patiënten zal leiden tot erkenning van MSCVS en herkenning van MSCVS. In principe werken alle projecten binnen het MCB met dezelfde biobank. Er zijn onderzoekers die soms van andere data gebruik maken, bijvoorbeeld uit internationale samenwerkingen of hele unieke data die niet in de biobank zit. Maar in principe is alle data die wordt gebruikt voor onderzoek, die komt uit dezelfde bron, uit dezelfde biobank, zodat we die gegevens en die resultaten ook makkelijk kunnen vergelijken. De NMCB werkt heel intensief samen met buitenlandse onderzoekers. We hebben een heel groot scala aan samenwerkingsverbanden lopen met mensen in Amerika, Australië, Canada, Duitsland, heel Europa eigenlijk. En dat zal je ook zien in de interviews die je doet met de andere individuele onderzoekers. Die hebben allemaal lopende, hele actieve samenwerkingen met buitenlandse onderzoekers. Zo werken wij ook. De biobank bijvoorbeeld, die is erg gestoeld op hoe ze in Engeland werken. De MSCVS Biobank in de UK, MSCVS Biobank. En onze verpleegkundigen worden bijvoorbeeld getraind door de verpleegkundigen van de UK MSCVS Biobank, zodat we dezelfde methodieken gebruiken en dezelfde wijze van werken hebben. De samenwerking met internationale onderzoekers vindt op heel veel verschillende manieren plaats. Er zijn bijvoorbeeld adviseurs binnen het onderzoek. Soms zijn er ook hele actieve samenwerkingen waar ze bij ons langskomen en samen onderzoeken bedenken. En een deel van onze onderzoekers, maar ook onze verpleegkundigen, worden getraind door buitenlandse onderzoekers. Er zijn bijvoorbeeld labbezoeken van
promovendi, dus mensen die leren onderzoeker te worden, die gaan naar het buitenland toe om in een buitenlands lab de boel af te kijken. Dus er zijn op heel veel verschillende manieren wordt internationaal samengewerkt. We zien elkaar op congressen bijvoorbeeld, dat is ook een hele belangrijke.